straks met alle kinders gaan we naar de nieuwe brede school. En dan gaan 3 kinders er een openingshandeling verrichten. Maar welke handeling, dat weet men nog niet. En daar ben we vanzelf wel nieuwsgierig naar. Het hoofd van de openbare school in Breskens. Vertel eens uit, wat gaan we nu doen? De kinderen hebben net een tractatie gehad in het kader van de starthandeling van de bouw van het MFC, Multifunctioneel Centrum. Kinderen van de Golfbreker zijn hier ook. Straks gaan we met alle kinderen naar het bouwterrein. En daar wordt dan een toespraak gehouden door de heer Schaalje, de wethouder. En mogen 3 kinderen uit Breskens de openingshandeling verrichten. En dat is? Ja, dat is een verrassing. Oké, dus het is nog een verrassing wat of er gaat gebeuren. Ja, dat is een verrassing. Dat ga ik nu nog niet vertellen. Dan moet men zeker mee als kijker tv. Je moet even kijken wat of er gebeurt. Ik denk het wel. Dankjewel, Uils. Ik wil nog 1 ding toevoegen. De kinderen hebben ook, alle kinderen van Breskens, tekeningen gemaakt. Er zijn ervan geselecteerd en die zijn door Woongoed op canvas gedrukt. En als het goed is hangen die rondom het bouwterrein. Dus dat is ook wel leuk om te zien voor de mensen die er dan langs lopen. Oké, en ook leuk om te filmen. Graag gedaan. Hartstikke leuk. Oh ja, wij lopen. Alles Goedemiddag. Mijn naam is Jan Schaalje, ik ben wethouder onder meer van onderwijs. Ik ben heel blij dat ik op deze dag hier mag staan. Het is voor mij een hele mooie dag. En het weer werkt ook nog mee. Ik denk dat het al in 1999 was dat wij een raadsdiscussie hadden. Dat toenmalig directeur van Woongoed, Joop de Rechter, zei: zou dat niet een mooie plek zijn voor de MFC? Dat vond ik ook gelijk. Daarna is er heel veel over gesproken. In 2004 hebben we een intentieovereenkomst getekend. Maar goed, het is dan eigenlijk zover. Ik heb hier natuurlijk een jaar geleden ook gestaan met alle kindjes die verdrietig waren dat de bibliotheek verdween. Maar die komt weer terug. Het is ook een beetje geen dag voor ons volwassenen, maar het is een dag voor jullie kindjes. Want jullie staan centraal. En dat is ook de reden waarom we dit nieuwe gebouw gaan bouwen. Met een mooie bibliotheek erin en 2 scholen. Waar jullie echt weer heel goed onderwijs kunnen krijgen. En de kinderopvang komt erbij en nog veel meer. Dus ik denk dat jullie ook blij kunnen zijn dat je zo'n mooie school terugkrijgt. Ik vind het ook wel fantastisch alle tekeningen die jullie gemaakt hebben. Een overzicht van de bouwplaats. Zo mooi gaat de school ook worden als die tekeningen zijn. Enkele kinderen. Dus ik hoop dat we daar over een jaar hier staan en dat er dan een heel mooi gebouw staat. Ik wil ook Woongoed bedanken, die in samenwerking met ons dit gaat realiseren. We hebben een goede aannemer gevonden, dus dat komt allemaal goed. Het wordt een prachtig gebouw, waar iedereen met heel veel plezier straks naar school gaat. En zegt tegen zijn moeder of vader: ik wil nu graag naar school. Dus ik wens de bouwers heel veel succes. En ik hoop dat jullie straks heel fijn les krijgen in de school. Dan ga ik op een knop drukken die het niet meer doet. Maar goed, dat is voor de fotograaf, zullen we maar zeggen. Kom jullie er maar bij. Ik heb een paar kindjes uitgenodigd. Er is zelfs eentje die bijna dagelijks gaat kijken met zijn opa. Wie is dat? Ben jij dat? Nou, we gaan even met z'n allen boven de knop hangen. Kom maar hier met je handjes. Ja? Kijker TV was hier bij de start van de bouw van het nieuwe multifunctionele centrum in Breskens. De kinderen die gaan weer terug naar school.